Wat een avontuur. De verroerende roepen. Dikkie, hé, dat is net eerlijk. Louis, wat je nou? Dikkie, nou is het ook. Dat past me toch net. En jongens, wat zil dan? Wij gaan even poppenbordsen. Net op de vliering komen, hè? Want dat is vast te gevaarlijk. Nee. Gevaarlijk? Zullen we even zien? Ja. Hé, zeg daar. Wat een apart boek. Ja. Het wondere Pistenboek. Wat zou erin staan? Sjen? Ja. Hidde, waar bist? Ik lees je op een blad of zo. Oh, daar. Ik kom er al, hè? Wee! Wat ben we lied, hè, Hidde? Een beetje kriebelig, ek. Wij binnen een groep. Oh, ik heb honger. Ik ek. Zullen we wat eten? Ja, maar wat? Misschien is dit blad wel lekker. Oké. Oh, dat weer heerlijk. Ik kan al nooit zo volle eten. Oh, wat een libbensa. Lekker eten, een beetje chillen. Hoi, Flinter. Hoi. Hoi, Flinter. Wat bist zo mooi. Zo mooi voor je mek. Echt? Echt? Ja, het lippen bloot net altijd, zei er. Huh? En dat kronkelige lief van je mek net. Maar mijn lippen is nou zo relaxed. Ik kon het naar squallen of mijn kamer op te rommen. Gewoon een beetje relaxen en een beetje eten. Wat wil er bij nog meer? Ja, maar de tijd gaat altijd maar terug. En niet bloot hetzelfde. Huh? Nou best een roep. Maar dadelijks, als het heel goed eten hast, dan wist een pop. Een pop? Een pop? Ja, een pop, ja. Een roep wikkelt hem zelfs hiendal in en wordt zo een pop. Goh. Dingen verhoor je. Dat is hoe het gaat. Kom maar op mijn reg. Dan liet ik het je hem zien. Stel je eens voor. Het is jest. Wow, wat gebeurt er? Dit is hoe de dingen verhoor je. Hé, jakkes. Het mooie is, alles is maar voor even. Wow, is dit de winter? Dit is de winter, ja. En als dadelijks de sneeuw voortkiert, wat komt er dan? Oh, dat weet ik wel. Dan komt de bloem. Heel goed. Sjö maar. Wow, wat mooi is dit al, Jere. Huh? Ik viel wat. Verrooien we nou in een pop? Dat is hoe het gaat. Wauw, wat voelt dat gek. Huh? Wow. Haha,
Nou ben ik een pop. Doliek is vol een snotje. Nou, Doliek is voor een keutel. Nog heel even. En dan word je mijn vlinder. Echt? Echt? Maar als het Safir is, dan ben ik voort. Waarom? Ik ben een iendai-vlinder. Ik lip je dus maar iendai. Oh, wat jammer. Dat is hoe het gaat. Dag, leven, poppen. Ontje. Ik viel wat. Wij verroor je weer. Vlinter, wij verhoor je. Wij komen de rooier. Oh, ze is voort. Oh, ja. Maar wauw. Lieke, wat is mooi. Wow, ja. Zo ekkig, hè? Wat een mooie vleugels. Dit moeten wij om Beppe chilleten. Vlug dan. Wat wij wekken voor een ben worden. Ja, maar dat wil ik toch net. Maar dat is hoe het gaat, Thomas. Dat is hoe de dingen verhoor je. Ja. Wat een avontuur. Wow, ze is dat wel. Jongens, dat is het weer. Wanneer eten? Kom, Gary boy. Ja. Maar dit blijft dus geheim, hè? Als Peppe hierachter komt. Ja,